Goedemiddag. Morgen dan is er een keerkomst van de Steden, maar het college. Wat zijn jouw belangrijkste vragen dan voor de Partij van de Arbeid? Nou, de belangrijkste vraag is heel van in hoeverre de bevolking meenam is in de procedure die het nou die het West had en is daar naar tevredenheid naar jongen en naar luisteren. Ja. Nou ben ik andere partijen die het vragen stelt. SP, D66, FNP, VVD, PVV. Er zijn een soort partijen die het nog maar vragen zitten. Liet je niet een beetje op die van de Partij van de Arbeid? Nou, ze hadden al wel wat mee te krijgen. Het is natuurlijk in een andere context. Maar wij hebben als Partij van de Arbeid de eerste vragen gesteld. En dat is SP en VVD ben erachter omgekomen. Wij hadden geen antwoord gekregen op uw vragen. Wij hebben een uitstelbrief gekregen dat ze nog net voldoende antwoord kennen op uw vragen. Omdat ze nog met nare informatie willen vanuit de omjouwingsadviserie. Ja. En hoe lang is het lien dan dat jou die vragen stelt, hè? Nou, dat is al een setje link. Ik ben even de datum kwijt, maar dat is dat is al die lezen er al een week of 5. Want de TTR rond dat zij die vragen beantwoorden moeten. Ja, en wat vind je er dan van dat er geen antwoorden binnen nog? Nou, dat vinden wij lastig. Wij zeker omdat het echt ten inzage komt en wij toch echt een trotte commotie in het gebied. En wij meisjes ook wel een beetje zwaren dat de procedure wel goed veranderen en dat er wel voldoende naar de bevolking is. Maar nou zei je zelf van deputaire Steden die wacht je nog op antwoord antwoord van de omjouwingsadviserie. Daar hebben ze nog vragen bij uitsteen. Dat is toch wel een goed teken. Dat ze haar toch wel informeren lid over wat mensen die daar in dat gebied belangen hebben, maar dat ze daar naar luisteren willen. Ja, natuurlijk. De omjouwingsadviserie is natuurlijk een belangrijk orgaan. Tegelijkertijd, maar wij constateren dat de partijen uitstaat binnen. En dat wij echt een 80 brieven kregen van mensen uit het gebied die dit toch ongerecht binnen over de procedure en de druk die erop zit. En daar gaan vooral uw vragen over en daar gaat echt uw zorgen naar uit. Ja, nou hebben we het er al een paar keer over. Ja, jou en ik net, maar we hebben het onderwerp vaker bij de kop horen. Dus ik neem aan dat ze in deputaire Steden ze staan gewoon echt wel in de gaten gaan dat het net samen wat is. Ze gaan van de morgen bij elkaar wezen. Misschien zit ze nog wel bij elkaar. Wat denk je dat het college dwars wil? Dat is natuurlijk voor u zeker een grote vraag. Wij constateren wel dat ze er nog zo bot mee bezig zijn. Dat in ieder geval uw vragen iets oproepen om nog eens een keer goed naar dat proces te gaan. Wat een antwoord daarop is, dat weten wij net. Dat is voor u zeker gissen. Dus dat is voor u ook even een afwachting. Ja, en dat het college nou gewoon terugzet en de plannen, want daar gaat het om, die komen op besjen, dus dan mag iedereen een asje, maar dan binnen plan, dus in feite, 4 in kalkensement, als ze daar maar terugzetten, wat gebeurt er dan? Nou ja, er is echt toch een groep, Friesland Mooi, is een kwart geding omspant. Dus ja, dat zal echt van invloed wezen op het besluit wat het college maakt. En wij zullen zien wat morgen de beantwoording is van uw vragen die er nou liggen. En naar aanleiding van die antwoorden zullen wij verdere stappen nemen. Nou, we zullen het hele proces scherp in de gaten houden. Dank u wel in elk geval voor jouw taalachting. Ja, graag gedaan.